Ja, Vluggerings en Vlarensen. Er zitten twee adjudanten uit de rol. En dan moet de opvlaars de prins van het toilet gaan worden. Maar beste Brian, doe je staat naar vuur. Vergoon van dich, afschietnummer. En je hebt dich in het begin van de overdouwen de hand gedrukt en dan zei er, beste Bert, het hoort te bieden. En zo is het ook. Dan krijg je ook 10 seizoenen in de kop en dan is het staart. En als ik terugkijk naar een geweldig seizoen wat we hebben gehad, dan blijven sommige dingen van de prins bieden. En dat is één ding, echt dat is een Vlaams mythe van Brian, die blijft. Dat weet ik nog niet, maar dat ga ik al zo ervaren. Ik gewoon even naar achter kijken. En dan weet je precies wat ik bedoel. Dat kunnen we ons van de vuur. Maar Brian, we zitten op de vaste rol gevlogen en dat is het geweldig gedaan met die twee adjudanten die ondersteund hebben. Er zijn heel veel dingen die kunnen het dagen niet verdragen. Ook een aantal dingen niet, maar die gaan we ook niet memoreren. Mogen we aanzetten, maar misschien is het nog beter om dat niet te doen. Maar ik kan me één ding herinneren, we zijn met een aantal auto's naar Eindhoven. Want sommige mensen zeggen, ja dat wordt wel moeilijk joh, maar ik moet nog afstuderen, want wij zijn gewoon het gewoon doen. En dat afstuderen, dat kunt wel. En ze worden ook. Maar we zijn op het feest geweest van de studentenvereniging, ik weet niet meer wie ze heet. Wie heet de studentenvereniging? Industria. Industria. En daar zijn we geweest. En dan merk je ook het generatieverschil tussen de Vlarensen en de Prinsen. Want wat meer doen ze in zo'n tent, kun je bellen, dan kun je gaan drinken. Hier de kun je, jij hebt afgestemd, in de hand van een geweldige applaus, Jean. Jean geeft niet meer even het glaas bier, want ik wens gewoon geen nummer. En we gaan even naar de vuur. Brian, kom even met. Want dit wordt mijn moment. Dit was het moment dat ik genoeg had. En beste vrienden en Vlaanderen, als we in de grote tent zien, ja, dat is met al die jeugd, en dat is ongelooflijk, hè. Dat is sfeer. En hoe let je weer op? En ze komen getrokken op sfeer. Maar hoe die studenten opletten, dat is weer raar. En ik kom begrijpen, alsjeblieft, dat is voor mij. Nou, weer als Vlaamse, we letten alleen maar op weer, maar die verrekte studenten die allemaal een toverballen hangen, hè. Nee, ik geef ze niet dat moment gunnen, maar ik weet het zeker. En die hebben allemaal een golfbal, hè. En wat zeggen ze dan is, hoe kleiner de bal, hoe groter de kwal. Maar we letten op de sfeer. En de mensen gewoon kieken het geneten. En de mensen kloeken ze niet als de bal in. Toch? En als de bal in de glaas zit, dan moet ze dat wegdrinken. Maar als ze dat niet wegbrengen, wat gebeurt er dan? Ja, dat weet ik ook niet. Oh, hij ging al niet weggeroepen. Het gebeurde met dus 3 keer. En dit moment is voor onze 71 stadsprins Brian de Eerste Bekkers. Gezondheid! Nee, ik denk niet meer hoe ze het veranderen. En waarom? Ja, wij leven in zand van de leven. Gewoon wat is de druk dan. Kijk.
dan kun je het gewoon vermakelijk ook wel in van. Dus. Beste Belgische Vlaamsen, als het ooit ene geen golven, dan is het Brian. En ik hoop dat het vooral in ieder geval houden wordt. Stik alleen bij de prijs op. Blijf toch de vraag wat gebeurt als ze niet meekrijgt. Misschien moeten we een keer terug Vlaamse naar industria, al die politiek, die uitnodiging, die winter. Beste Belgische Vlaamsen, we gaan afscheid nemen van Brian, de eerste. Maar dat doen we natuurlijk niet, zodat we nog één keer het laatste woord aan onze stadspunt geven. Hier is nog één keer voor u. Een geweldige applaus. De 71ste stadspunt, Brian de Jasje. Dankjewel, Bert. Ik vind het wel jammer dat ze me geen s'avonds vuren voordat ze de microfoon in de hand doen. Maar ik ga mijn best doen. Ik ben even dit moment op het nummer die het door Biestijd als de laatste keer, als eigenlijk de 70ste stadsprint van de Vlaamse. Al ik denk 2 maanden voor Lumig het beste al begonnen aan de speech. Nee, nog steeds niet. Ik doe dat in mijn ganse seizoen, ik improviseer geen eind, laat me leven en geniet met volle teugen. En ik moet zeggen dat ik vanochtend weer gedaan. Ik zeg van dankjewel dat we weer hier in de Adolf mogen zijn voor deze geweldige revue. Aan de andere kant ben ik gewoon niet zo van het korte kallen, dus ik ga nog de nieuwe print al beneden zitten gestoppen, maar wacht nog maar even. Wat wordt een jaar? En deze speech is ook om heel veel jullie te bedanken, maar ik wil eigenlijk beginnen met het algemene bedanken. En dat is aan iedereen die hier is, iedereen die het betekent voor de vasteland en alle lu van de Wereldstad. Die hebben bijgedragen aan het geweldige seizoen van mij, van ikzelf, van 2018 in de Wereldstad met de vasteland. Dankjewel. Het wordt een seizoen wat ik zeker niet, maar ik hoop ook ikzelf niet, zoals vergeten. Ik hoop dat ik later, en Joris 18 ben, maar ja, of dat maar nog weinig, als het überhaupt te verhogen heeft, zoveel drank maar ik nooit gekregen. Maar dat ik dan nog steeds dit seizoen kan herinneren als mijn printschap. En ja, wat betekent dat dan, die printschap? Ja. Ik moet zeggen, de beste beschrijving komt ook altijd van Frank Helweg. Die nu stiekem een beetje weggenomen is, wel tussendoor. Een van de eerste werken kunnen we nog eens toe, Brian. Als land is onbelangrijk. Van de onbelangrijke dingen is het wel het belangrijkste. En dan ben ik het met eens. En dan zei ik, ja, ik ben het voor, maar iemand zei, maar wat hij in ieder geval wel zeker zei is, het is een spel. En dat moet ze spelen. En ja, ik denk dat ik nog niet, als ik een spel speel, dan speel ik om te winnen, dat weet ik wel. En ik denk dat ik ook gewonnen heb. Voor mezelf in ieder geval zeker. Ik heb een topseizoen gehad, door kort, maar krachtig zeggen ze dan. Maar dat wordt voor mij nog echt. Voor ideaal. Eerder zoveel geweldige jullie leren kennen met een echt vaste lovenshart. Het Raaf, de SAP, de Senaat, maar ook de jongere generatie. Het DAS, de SPAS. En de jeugdprinsen die hier worden. Tijmen en Hidden in het begin van het seizoen geweldig tijd gehad. Toplu. En daarna denk ik in het buiten, dan heb ik Ian de Ronde bovenop. Weer zo'n topper. Ian en Hidden ook hartstikke bedankt voor het geweldige seizoen dat we samen mogen beleven. Voor mij is het al voorbij, maar geen morgen nog door. Nou, nog een paar weken plezier, spas. En ik denk dat ik ook nog een paar keer in gelente vinger ben, want kennelijk kunt ze dat truc, heb ik gehoord. En hoe we het toch over het thema hebben, geleid voor altijd. En dat is voor mij zeker waar. Dat is voor mij zeker na dit jaar
een feit. Ik word op moed gevlogen naar Eindhoven, doorgestudeerd. Maar het was lovend viers altijd in Geleen, want Geleen, dat wist ze altijd. En dat niks Eindhoven was een beetje stuk weg. Maar de afgelopen 2 maanden ben ik nog weer verroest, richting Houten, richting Utrecht. 170 kilometer hier vandaan. Ja, daar woon ik nu, dus je zit altijd welkom op mijn residentie. Of de papa en mama altijd doen als een tweede, dan weet ik dat niet zo. Ik ben weer verroest, weg van Geleen, dan het woord van tevoren. Maar van binnen ben ik nog nooit zo dicht bij Geleen geweest. En dat komt door u. Alleen maar door uw gezelligheid, uw sfeer, uw beleving, uw emotie die erbij wordt in het geweldige seizoen 2018-2019. Ik kan wel voorop lopen in de Polonaise, maar ja, als ze dan met 3 van die idioten loopt, dan loopt ze ook maar alleen. Voordat ik überhaupt word gestart, leeft er al in. We hebben gebied getrokken, iedereen gaat erbij en dat is mooi. Jong en oud, tussen de wijn, ja, daar heb ik echt van genoten. Geen problemen, maakt niet uit wat het is. Gewoon feest vieren, gezelligheid. Jong, oud, soepelmiddag, iedereen door het los. Maar ook op de stuurbal en de kroon. Iedereen staat alleen maar te springen. Ja, één woord wat ik heb. Geweldig. Dank u wel. Hoe lang heb ik? 1 minuut 11. 1 minuut 11. Als de band ik de juiste voor. Dat ken ik. Dan de liefde, ik ga de weg niet meer, dat is ook een iets druk hè. En voordat ik richting überhaupt het afsluiten gewoon wil ik heb nu ook allemaal bedanken en dan blijf ook zeker staan, maar ik wil ook het nu in het specifiekere bedanken. Te beginnen met ja, de club waarmee ik überhaupt sprint heb gemaakt. Zit er nog een beetje blij met, dan denk ik van dankjewel dat ze mij deze kans dankjewel dat je mij überhaupt deze kans hebt gegeven, mij hebt gegund om stadszin te zijn van deze show bij Hermestad. Ik heb genoten met de gal, we hebben veel gelachen, veel plezier gehad. We hebben pintjes gedronken, hier en daar, soms in Eindhoven, soms hier. Maakt het uit, dan zal die een grote sfeer. Zal er nog steeds tussen Italië misschien weg op het dat is niet zin in. Dan wil ik het raad bedanken. En ja, het dansteam uitgeduwd, de Ravinnekes, voor het vlaghijsen bij ons achterom wordt. Ik heb de vaan nooit de eerste keer hoog zien komen. Ja, jammer, maar ik ben met hele andere dingen bezig, sorry. Topfeest, top georganiseerd en ik moet zeggen, ik denk eigenlijk de top 3 hoogtepunten van mijn Brinkshow. Het eigen feestje in de eigen achtertuin, ja, daar kan ik niks boven. Toes is wat Toes is en Geleen is niet Toes geworden. Dankjewel daarvoor. Natuurlijk wou ik ook de stad bedanken, maar die zijn alweer de kloot op. Dus ja, dat ken ik eigenlijk niet. Dankjewel. Ik hoop dat het, hoe ik dit heb gezegd, zal het eigenlijk al helemaal erger worden. Dus ik ben benieuwd. Maar ook hun wil ik bedanken voor het zonnseizoen. Wat stad wordt top geregeld. Ik vind het nou een leuk feestje, ik vind het geweldig. Ja, moeten ze niks aan doen. Ik ben benieuwd wat ze dit jaar gaan doen en ik hoop dat ik dat feestje alleen maar beter kan maken. Dus ook de stad, dankjewel. En ik weet niet of dat überhaupt nu van die zijn, maar het dans en het spas ook, dankjewel. De jeugd mag niet vergeten en klein. Het is al een spannend vandaag. Dankjewel. En voor de jeugd, de middenklasse, gaat maar ook natuurlijk de Senaat. Dankjewel voor het onder andere organiseren van de receptie, de buurtspas. Ik gun met al die vermakelijke activiteiten. Ze zitten altijd aanwezig. Ook u, dankjewel voor al uw inzet tijdens het afgelopen seizoen. Dankjewel.
Wie deze trouwens, als ik nu vergeten ben op het einde, sorry. Ik ken dit niet, ja, ik ken het wel, maar ik denk dat mijn... gooi ik dit aan. Behoeten alle officiële groepen, commissies die ik nu genoemd heb, wil ik ook alle vrijwilligers bedanken. Ik ben erachter gekomen dat er heel veel achter zit. Het raad benoemde net al de feestcommissie hier, maar ook het versierd toes en alles wat erbij komt. Alle vrijwilligers die zich inzetten, veel vastgelopen, zonder ook maar get of verdrukt te hoeven. Dank u wel. Dan wordt natuurlijk al niet de enige prins dit jaar. Er worden nog een paar winnig. De 4 van Gelijnen kunnen ook natuurlijk. Milan van de Kronkelainen, Thijs van de Swentepolders, Kevin van de Duren. Wat zei ik? Zoutvonden? Nee? Zei ik niet? Eigenlijk een fout? Ja joh. Nog 2 jaar de beste klok. Kom goed. Thijs van de Zoutvonden en Ivo van de Swentepolders. Hartelijk bedankt voor het maken van een topzoen. Alleen en de prins, maar de ganse vereniging. Met z'n allen hebben we er een topfeest van gemaakt. Dank u wel. En dan wil ik nog Gert specifiek de Lugon bedanken. Dus ja, het is een draadloze microfoon, dus ik loop even naar beneden. Ik wou beginnen met mijn chauffeur. En ik moet zeggen chauffeurs normaal. Ik hoop dat ze een beetje beter wils. Kijk, Winnie Leon, al het beste allebei gewenst voor het komende jaar. Dit de nieuwe mensen en ik hoop dat we weer een topfeestje in de wagen. Want ik moet zeggen, de afterparties worden toch wel beter, soms dan een feestje. Maar ja, als je dan een chauffeur hebt, dan weet ze wel nu uit, dan kent ze niet anders. Als jij de mediaknop hebt gevonden, dan ga je het helemaal los in de wagen. Of ze nog met 1, 2, 4 of 10 uur in de auto zit, maakt niet uit hoe het heet. Oh, soms is het een beetje een kou, dat duwt in de wagen en dan ga je het helemaal niet doen. Wel, ik dank u wel voor het paraadstaan, het klaarstaan, altijd maar je overgave hebben moeten bellen. Gehoord er. Dank u wel. En dan heb ik de flyers natuurlijk bedankt. Ja, ik heb er al een paar keer gezegd natuurlijk. Een sterke man is helemaal niks zonder de Paulu. Dus ik wil ook natuurlijk de flagetten bedanken. Ik hoor altijd een grote gedaan, ik wil altijd de sfeer maken en ik wil altijd de dingen wat open kijken en zeggen, oh is dat ook gebeurd? Ja, dat is ook gebeurd, dat heb ik hier aan gedaan. Ik zag het net in de borrelplank staan, ik weet niet of we daar onze borrelplank heeft gehad, maar ik denk nog nu. We hebben zieklonen gezet, de perscommissaris, alles wat er mee komt. Ook hier, dank u wel voor alle vrijwillige acties tegen voor de test. Dank u wel. Dan gaan we door. En ze is al niet weg gaan zitten, want ze hebben natuurlijk een beetje agent van de pronk zitten. En ik denk, die komt er naartoe, ik heb die een kunst. Ja, dat kennen we niet zo, maar ik kom er weer over. 2 dagen in sport is goed met wie gek. Maar ik loop alweer. En schijnt natuurlijk om mijn vriendin. En vriendin gewoon vrouw houden. Want anders zet ze toch nee. Maar wij gewoon. Charles, dankjewel voor het geweldige seizoen. Was er altijd. En er is zoveel mogelijk gewend geweest in dit hectisch seizoen. Ik heb veel vrolijk mogen punen, maar ik ben blij dat ik toch eindelijk weer in dit goed kwam. Sorry voor alle andere vrouwen. Geweldig dat ze al die dingen voor mij hebben gedaan. Altijd, als er nog even iets moest gebeuren, dan moest ze dat doen. Dankjewel. Ik moet zeggen, de Vlaamse doorleden aan prinsessen, maar dat is wel echt een prinses.
Als aftredende prinsen niks opschrijven, dan blijven die gewoon doorgaan. Hè. Maar waar ik gewoon niet even interrumperen, want natuurlijk, ja, ik ken ik heb de Paul Bert ook al hier naar gedaan. En het zei vanochtend van ja, ik zeg, de prins van Lichten gaat vandaag aftreden. Ik zeg, maar dat mag ik niet doen, zeg, maar dan straks wil ik het niet doen. Ik zeg, en doe eens truit kloten. Of niet zitten. Misschien eind, maar ik denk het zeker. Ik zie Bert daar zitten. Ja. En we hebben ook voor Zoe natuurlijk een bloempje. En dan ligt de eer om dat aan de dienprinsesje te overhandigen. Wie denkt u? En ik ga hem toch de microfoon nog niet geven. Want op dit moment zitten er in Brian zijn leven 2 dames, misschien wel 1 prinses en 1 koningin, die het allerbelangrijkste zijn. Want dan denk ik, nou, en zo is dat de man. De man. Angel, ja, we geloven met met, want we hebben namelijk nog een ruikertje. En we hebben geen onderscheid gemaakt, het zijn precies 2 dezelfde busjes. Maar dit is dan voor, en geef zo'n geweldig applaus, de man van onze staatsprins. En het grote voordeel is, we gaan er nu met een 10, dus ik ga toch nog 2 minuten 11 het woord geven, het allerlaatste woord geven aan onze 71 staatsprins. Brian, de eerste Bekkers. Wie deze? 2 minuten, ik ga mijn best doen. Ik was hier gebleven. Ik ben nog steeds de prins, hè, dus ja. De volgende in de rie worden mijn zusjes eigenlijk. En uit die de filmen wie gek, en er zit er nog in. Ook wil ik bedanken voor het welseizoen. Ik weet dat het afgelopen jaar misschien redelijk veel toegespitst wordt op die leven en wie dat wordt. Niet dat dat gaat veranderen hier, maar toch, dankjewel voor het beetje en het topseizoen. Dankjewel. Dan ben ik Doemie de man. En de pap. De een is niet zonder de ander en de ander is niet zonder de een. Ik kan gewoon niet zien zoals ik ben nog niet. Ja. Man, pap, dankjewel voor het ten eerste mogelijk maken van het geweldige jaar. Zonder euch wordt het niet mogelijk geweest om dit allemaal neer te zetten. En ik moet ook zeggen, dankjewel voor alle gastvrijheid. En ik denk dat iedereen dat kunnen beamen. Tom en Rick zijn vaak nog binnen mogen lopen, met ontbijten, met avondeten. Binnen 15 minuten maken we het doen. De Vlaamse maken we het, kom naar binnen. Vlaamse hoezen, dat regelmatig een drank komen doen. Maar ook het graaf, die hebben in een pool houden, het maakt het bloed, verregen het val, het komt allemaal goed en verregen het val, geen het val. Daar wil ik heel erg voor bedanken. Het regelen van alle kaarten, ja, als het niet wordt geregeld, dan komen we het goed. Dankjewel voor het geweldige seizoen, ik kan het maar geen met mij staan. Dankjewel. Nou, er wordt een hoofd, maar ik zit er niet zitten, dus ik moet niet even snel bij ik heb hem al gedaan, natuurlijk, ik heb hem al gedaan. Maar hij zit hier. En ik weet, kom hier. Ook hier, dankjewel. Dat is totaal gedaan, jongens.
één keer voor de laatste keer ganz klein bedanken voor het geweldige seizoen dat ik heb gehad. En natuurlijk kind een afsluiting niet de liefdesbrug ontbreken. Dus vanaf de laatste keer en de, waarschijnlijk ook echt de allerlaatste keer als punt. Zeker weten. Oké. Ja, ik weet niet, misschien heb ik volgend jaar weer goed gelopen. Maar ja, nee, het lijkt ook misschien. Ja, ik zie dat allemaal hoog, ik denk, ik zie dat niet. Als ik volgend jaar met de seppels is lopen, dat is geen probleem. Dan ben ik nog niet zo lang. Dankjewel, en nog één keer in de liefdesbrug. Feest gezellig ben ik met, nog een krietje geïnspireerd. Wij ons stad nog van de geuren, dan bestaat Gelijn, verwantien. Gelijn! De Vlaamse! De Wereldstad! Dankjewel allemaal! Voor deze Vlaamse onze 21 stadsspits, Brian de Eerste.